Kuppensoep is lekkerder. Oké, het restaurant is dus zo kut. En neem de trio ook niet. Wat een smerig eten en wat een smerige tent. Hallo lieve mensen. Vandaag weer een experiment waarvan ik me afvraag... Wat doe ik Max allemaal aan? En mezelf ook even. Oh ja. Waarom heb ik dit bedacht? Waarom ga ik dit daadwerkelijk doen? Allemaal vragen waar we geen antwoord op krijgen, want we gaan het gewoon doen. For science! Wij gaan namelijk vandaag naar de allerslechtste restaurants van Amsterdam. Joepie. Dus we gaan geld betalen om slecht te eten. Ja. En dat weten we van tevoren. Ja. Ontbijt, lunch en avondeten. Grote kans op voedselvergiftiging denk ik morgen. Heb je vrij? Wat gaan we hiervan leren? Nee, niks. Alleen, ja... Dat jullie er dan niet meer naartoe hoeven. Martel TV is dit. Ja. Ik heb wel. Yay! Ik ook. Oké, let's go. Ons eerste restaurant is bij de Villa Arena Woonboulevard. Dat is wel echt een locatie voor fine dining, lijkt me dan. Ja. En ik ben dus wat recensies aan het lezen. En een greep uit de selectie is dit. Het is jammer dat je niet 0 sterren kunt geven. Wat een dramatische zaak. En daarna een heel verhaal over dat ze 30 minuten wachten voordat ze konden bestellen. De serveerster die heel onaardig was. Super dure satéetjes. Klinkt top, ik heb er zin in. Nog eentje. Wat een slechte tent. Ik sluit me aan bij veel recensies die ik achteraf helaas las. Het is er vies, het eten is waanzinnig slecht en veel te duur betaald. Joepie de poepie! Poepie hem eten. Oké, het restaurant is dus zo kut dat het niet eens open is op de tijd dat het normaal gesproken open is, moet zijn. De openingstijden op internet zeggen 11 uur en het is 10:15 en er is helemaal niemand. Helemaal niemand, er staat geen openingstijd. Ik weet niet hoe rauwig ik hierom ben hoor. Kunnen we nu gewoon iets normaals gaan eten dan? Echt hè? Voor lunch heb ik een ander slachtoffer gevonden om mij te vergezellen. Yay! Namelijk Daisy! Heb je honger? Heb je zin? I love slechte lunches. Ik weet het, I don't know. Mega honger. Mooi zo, we gaan er naartoe. Oké, we hebben denk ik een kwartier gewacht. Een kwartier gewacht? Ja, dat is wel heel lang toch? Nee, dat komt best wel snel. Veel mee. En hier hebben we een prachtig assortiment aan gerechten. Broodje met 3. En een iets wat voor een salade moet doorgaan. Een soepie. En een vegetarische spaghetti. Daar heb ik weinig vertrouwen in, moet ik zeggen. Maar dit, ja, mijn nieuws scheuten van met een walnoten. Soepie ziet er lekker uit. Oké, eet smakelijk. Ik kan hem niet echt als Italiaans doen. Maar oké. Oké, wat verwacht je? Als ik hier naar kijk, verwacht ik geen smaak. En heel veel zout misschien. Ja? Dit lach, ik heb het beloofd niet veel goed. Of juist wel. Ik denk het niet. Dit is denk ik echt hoe zeg maar vroeger spaghetti is gegeten. Zeg maar hoe mijn moeder het in 1970 zou maken. Oeh. Snap je? Echt zo. En je moeder is niet Italiaans. Ik wil heel graag heel aardig zijn, maar het was gewoon niet zo heel lekker. Nou ja, soepje was echt. Kuppensoep is lekkerder, maar echt. Vind ik echt. Ja, helemaal mee eens. Pastaatje, ja, je noemde net je moeder, mom, love you, maar jouw koekjes zijn niet van bezig. Ik moet ook een beetje niet van jou van vroeger denken. En, maar de broodje met geitenkaas en honing was wel lekker. Maar goed, prima. Laat me ook heel eerlijk zijn, ik kan niet zoveel missen gaan, broodje met geitenkaas. Ja, wat ik vooral dacht net was, weet je, hoe moeilijk kan het zijn om een tomaatsoep te maken of een pasta, wat was het? Pasta Napolitana? Nee, ze hebben pasta met gewoon tomaatsaus. Ja. Maar hoe moeilijk kan het zijn? Dus ik vraag me gewoon af, is het een kok die hier werkt of is het gewoon iemand die dingen bij elkaar flikkert in een pan? Echt, heeft hij zijn eigen gerechten geproefd? Ja, het is gewoon, dat is vooral heel saai eigenlijk. Niks, geen verse ingrediënten of zo. Weinig groentjes. De groentjes die er waren, die waren echt droog. Oké, dus ik zei net nog van, ik wil niet toon aan. Nee. Oké, zijn we toch. Okay. Wat wel heel leuk was, De meneer die ons bediende was echt een schatje. Ja, echt. Heel leuk.
Hulde aan de meneer die ons bieden. Ja. Op naar de volgende. Het allerergste vind ik als het personeel een beetje een attitude heeft. Dat vind ik niet fijn. Dat je binnenkomt, niemand begroet je, dus je hoopt maar dat ze je gezien hebben. Je gaat zitten en na 10 minuten komen ze een keer vragen wat je wilt drinken. Hallo, dan heb je toch al lang je eten besteld. Super irritant. Ja, ik heb een keer iets besteld. Ik ben vegetarisch en er zat er toch iets van vlees in mijn eten. Dat vond ik echt heel belangrijk. Het allerergste vind ik als een toilet echt smerig is. En wc-papier op is. En handdoek. Nou ja, dat dus. Het ergste vind ik een haar in eten. Dat hoef ik echt niet meer. Zijn we nu een vrijgezellenfeest? Anders kom ik hier nooit meer. Goed, next up is een pizzeria steakhouse. Wat natuurlijk altijd een goede naam is voor een restaurant. Golden Combo, dan weet je dat die Michelinsterren je om de oren vliegen. Ja. Even een... Even een tram. Even een greep uit de reviews. Wat een smerig eten en wat een smerige tent. De pizza uit de vriezer bij de Appie is nog beter. Ik vind het wel leuk. Ronduit slecht. Want het is pizza. Vieze plakkerige tafels. Geen wc-papier. We vragen ernaar en ze gooien een paar papieren servetjes en brabbelen. Doe het hier maar mee. Maar ik heb nooit wc-papier op tafel. Ik vind het spannend. Bedoempoemtsch. Oké, let's go. Het ziet er minder dramatisch uit van de voorkant dan ik dacht. Ja? Heb je er zin in? Dat is iets heel anders. Wat hebben ze? Lekkere pasta, lekkere pizza's, vleesgerechten, vlees, alles wat je wilt. Oké. Weet het? Helemaal onder in de neus. Zie je precies in de neus gehad? Gaat het goed zo? Ja. Nou? Ik weet niet wat ik moet. Wat moet ik? Je ging iets zeggen. Oh, dankjewel. We hebben tot nu toe 2 interacties gehad met de mensen hier. Ik vind ze tot nu toe heel vriendelijk. Ja. Dat is eigenlijk het enige wat ik kan zeggen. Oké, update. De ober wil ik echt helemaal kapot knuffelen, want die is super lief. De wijn daarentegen smaakt alsof hij is aangelengd met een soort water of zo. Zo niet hoe het hoort. Oké. Korte samenvatting. Er kan geen lange samenvatting, want we zijn voor mij 7 minuten binnen geweest, zoiets zeg. Maar echt, op het moment dat we tiramisu hebben besteld, hebben we echt zeg maar 2 keer geademd. Of het stond al voor onze neus. Echt wauw. Niet overigens de smaak wauw, want dat was echt een soort van waterklont. Ik had nog ijs, het ding was net aan het ontdooien. Het was gewoon uit de vriezer getrokken. Ja. Dus pizza bodem was heel acceptabel. Het was duidelijk vers gemaakt en daar had iemand zijn best op gedaan met de ingrediënten. Alles gaat mis bij ingrediënten. Ja, want de saus van de tortellini was echt een soort van aangelengd met maggi en... Alles smaakte naar maggi. Maggi en van het aromat. Aromat, ja. Oh. Dat was een beetje uit eten in 1993, denk ik. Maar het moet wel echt gezegd worden, die mannen waren hartstikke lief. De obers... Je moet je verwachtingen bijstellen. Dit is niet het Okura. Voor wat het was, vond ik het echt wel prima. Ik ga niet haten hier. Eigenlijk. Maar drink geen wijn en neem de tiramisu ook niet. De wijn was wel erg. De wijn was wel erg. Nou, hopen op geen voedselvergiftiging. Nou, we hebben geen voedselvergiftiging. We hebben geen voedselvergiftiging gekregen. We zitten nog wel wat bips. Fris en fruitig bij. We hebben wel wat geleerd. En ik denk dat het allemaal verwachting... Het is allemaal verwachtingsmanagement. Wat wil je en wat wil je eruit halen? En als jij ontzettend gezellig met je familie een heel belangrijk etentje wil, wat je gewoon even je een ervaring van wil maken, doe dan even je research. Op zich, de tenten die we gezien hebben... Ja, ik ben niet verbaasd dat dat is wat het is. En dat in TripAdvisor, weet je, dat is gewoon zo. Aan de andere kant, geloof niet alles wat je op TripAdvisor ineens en zo leest. Want dit. Goed, ik hoop dat jullie dit een toffe video vonden. T-shirt. Ja. En ik zie jullie volgende week weer. Doei! Konderkind TV. Maar ook... Onderkind, Marietje. Die komt meteen. Oh. Helemaal niet. Oh, ik ben wel sexy zo. Super sexy.